hier tussendoor. 5, 4, 3, 2, 1 en we stoppen de tijd. We hebben nog 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4. Vito! Voltooid. Ja, bloed, zweet en tranen. Het is een grasspel, een eindspel, een rondedansspel. Niet meer zorgen dat het dat een Afrikaanse jou Velen! Kom eens er wel af. We hebben Broer. En we hebben de ploeg van La Portador. Dus een gedeelde eerste plaats La Portador en een eerste plaats voor Broer. Dus zeker dus jongens, kom even naar boven. Een gedeelde eerste plaats, ik zou zeggen, neem er wel vast, misschien 2. Maar deelt hem ook in, want jaar is die 2. Alle ploegen, hartstikke bedankt, sponsors en iedereen die... Nou, we hadden dit jaar een gedeelde eerste plaats.
We hebben al jaren een team van La Porte d'Or, dat is ons café hier op de markt, die een team bij elkaar heeft. Nou, die hebben samen gewonnen met het team Broer, met de dubbel R of driedubbel R. Dat is een clubje van jonge voetballers, jonge gasten hier uit IJsendijk, rond de 17, 18 jaar. Die eigenlijk al een aantal jaren meedoen, soms onder een andere naam, maar die ook best wel erg fanatiek zijn. Dus die hebben samen de eerste plaats. En dan hebben we nog een damesclubje en dat heet de Drulas. En die hebben de tweede plaats, dus die laten de heren niet zoveel vooruit lopen. Maar ja, dat was leuk. Ik heb gezien dat er veel sportieve mensen waren in IJsendijk. Ja, dat klopt. Ja. Het is de sportiviteit en ook de fanatieke mensen hier met de jonge gasten. Ja, dat is gewoon super. Het is heel leuk om te doen. En dan daar geniet je gewoon extra van je dag, want dat doe je het gewoon voor.